Kawai Michinang, met bij lezen pausan, het boekje. En ja, maar ik ben niet mopperig. Muis was heel erg mopperig. Toen hij naar buiten wilde gaan, zag hij dat er een grote harige bips voor de deur van zijn eikenboom zat. Ook dat nog, mopperde hij. Hij klom uit het raam om te kijken wat er aan de hand was. Toen viel er, splet, een druppel water op zijn neus. Regen, zuchtte hij. Ook dat nog. Maar het was geen regendruppel. Het was een traan van een heel verdrietige das. Waar is mijn mama? Snikte ze. Weet ik veel, riep Muis. Ik help je wel met zoeken als jij ophoudt met dat gesnotter. Kleine Das hield op met huilen. Toen pakte ze met een snik Muis zijn pootje vast en ze gingen op pad. Even later vloog er een vlinder voorbij. Mooi, riep Kleine Das en ze rende erachteraan. Stop, gilde Muis. Maar toen Kleine Das stilstond, wist Muis de weg ook niet meer. Ook dat nog, mopperde hij. Hallo, zei een eekhoornstem. Ben jij niet die mopperige muis die in de oude eik woont? Ik ben niet mopperig, zei Muis mopperig. Ik probeer deze Kleine Das terug te brengen naar haar moeder. Wat aardig, zei Eekhoorn. Mijn vriend weet vast wel waar de familie Das woont. Kom er mee. Joehoe, Eekhoorn, zei El. Wat een schattige das. Oh, en je hebt een lunch meegenomen. Ik ben geen lunch, bromde Muis. Ik zie het, knikte El. Jij bent die mopperige muis. Ik eet geen mopperige muizen. Die zijn veel te zuur. Eigenlijk, zei Eekhoorn, probeert hij Kleine Das naar haar moeder terug te brengen. Volg mij maar, zei El. We moeten opschieten, want het bos is gevaarlijk als het donker wordt. Ze liepen achter El aan, steeds verder het bos in. En toen, splet, viel er een druppel op de neus van Muis. Je zou toch ophouden met huilen, mopperde Muis. Maar het was geen traan, het was een regendruppel. Ook dat nog, mopperde Muis, terwijl de regenbui losbarstte. We moeten Kleine Das droog houden, zei El. Natte dassen worden verkouden. Oh nee, riep Muis, heeft er iemand een paraplu? Jullie mogen wel onder mijn buik schuilen, zei een grote bruine beer. Maar wat doet die mopperige muis hier met Kleine Das? Hij probeert het thuis te brengen, zei Eekhoorn vlug. Wat een goede vriend, zei Beer. Muis bloosde. Niemand had hem ooit een vriend genoemd. Toen de regen ophield, vertelde Beer welke kant ze op moesten. Jullie moeten opschieten, zei hij. Het wordt al laat. Ze liepen verder. Het werd steeds donkerder in het bos. Kleine Das gaapte. Oeh, ze is moe, zei Eekhoorn, terwijl ze in de schaduw van de bomen liepen. Ze had al lang in bed moeten liggen, zei El. Dat weet ik, riep Muis. Ze is moe, ze heeft honger, ze is bang en ze mist haar moeder. En het wordt al donker en ik weet niet wat ik moet doen, snikte hij. Stil maar, zei Eekhoorn. El spreidde zijn vleugels. Ik weet wel wat jij nodig hebt. Een knuffel, riep Kleine Das. Muis voelde zich een beetje raar. Mopperige muizen, zoals hij, krijgen niet zo vaak knuffels. Opeens hoorden ze iets ritselen in de bosjes. Mama, riep Kleine Das hoopvol. Maar het was Mama Das niet, het was een wolf. Hij sloop dichterbij en likte aan zijn lippen. Kijk eens wat we hier hebben, grinnikte hij. Een eekhoorn als voorgerecht, een das en een uil als hoofdgerecht en een muis als toetje.
Ik ben geen toetje, riep Muis boos. En je mag mijn vrienden niet opeten. Wie zegt dat? Haha, zei de wolf met een grijns. Ik, riep Muis. En ik, riep Eekhoorn. En ik, riep Uil. En ik, riep Mama Das. De wolf zag hoe boos ze keek en ging er gauw vandoor. Mama Das gaf Kleine Das een dikke knuffel. Bedankt dat jullie haar thuis hebben gebracht. Het was Muis zijn idee, zei Eekhoorn. Oh, nou, bedankt meneer. Wacht eens even, zei Mama Das. Ben jij niet die mopperige muis die in de eikenboom woont? Voor de laatste keer, zei Muis boos. Ik ben niet mopperig. Tenminste, niet meer. En voor het eerst sinds lange tijd glimlachte Muis. Want nu heb ik vrienden, zei hij. En dat is precies wat ik nodig heb. Assim, né? E cuenta acaba muito, não?